Ondertussen deelt zaken de borrelnuutjes en nu net al op iets hebben, hè? Nee, van alle gas. Jaren en Teertske een hoekje. Mama's even zien. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlag. En ja, Joert is het Safir Rockabilly Fest Theatertuin 2. Vorig jaar hebben we het van het eerst in het win daar weer een succes. We hadden een schitterend Wabi, er komen bands uit Binnenloon, Boetenloon. En ik laat jou helemaal vast even een lietse overview van het festivalterrein. Ik zal Joert net heel veel vlaggen, maar ik zal wel hier en daar wat shotjes meidje. Maar het is echt een feestje. We maken er een dik feest van Rockabilly Fest. Hier gaan we. De DJ draait al. Techniek is er om alles op te bouwen. Alles is rint zat het mat, dus dat is mooi. Het snackhoekje. Nou, de eerste gasten zijn er al, jongens. Ze zijn wel wat betierd, ja. Ga net goed naar Tiert. Famke, wil je heen, denk ik? Zeker. Ja, daar is ze. Chickie! Die is wat leuks, hè, dat springkasten. Ja. Laat me zien, hoe werkt die dan? Wat? Is je? Ja? Bij de andere kant. Oh, dan moet ik je heen. Ja, doe ik. Even zien, dus komt Famke direct om. Daar is ze! Hey! Dat lijkt de koffiekas. Ja, dan kies even sliepen naar beneden. Ik zeg het. Vind je het direct mooi? Ja. Kun je even vertellen, wat hebben we hier al hier in Bennenhoeken? Vertel dus even, wat hebben we hier al hier? Een springkassen. Een grutspringkassen? Ja. Een lieds en wat hebben we nog meer? Kijken. Oh. Maak je weer heen, denk. Kom, stoelje. Joe. Mijn best. Hey. We gaan nog wat. Kom eens, Famke. Ik ga nog wat leuks. Stoel eens even zien wat je hebt. Wat vind je van? Is die leuk of is die leuk? Hey! Ondertussen deelt zaken de borrelnuutjes en nu net al op iets hebben, hè? Nee, van alle gas. Ja, zie je maar leuke plakjes. Doos van hè, pinda's. Tante Ilse was ook rijden in. En we hebben hier een standje van World Servants. Die heb je spiekerbroek, hing je en trek je prijs. Nou ja, zo proberen ze wat centen in te samelen en dan zijn ze volgend jaar daarheen te bouwen. Nou, hoe cool is dat? Dus Broeksterwoord bouwt aan verandering. Dus dat is wel leuk. Nou, begin op naar het festival. Dankjewel even. Jongens, en mijn redder en mijn toeverlating en alles, die het direct natuurlijk. Boukje is Joert hoofdbar, hè? Boukje regelt dat de meesten hun drankjes krijgen. Nou, ik denk wel dat ze dat Joert hebben met dit hitte waren. Dat denk ik wel. Het is echt wel heat, maar wie mij absoluut niet klaaien. Beter wat de heat dan dat trein haast en alles. De meesten mooi dijverbouwen. Echt wel. Yeah. Nou, de standjes, al je klein en hier heel mooi curiosa. Maar we zijn hoe mooi. Helemaal goed. Zit hij? Waar zit hij? Zo mooi. En hierachter is nog van alles. Wordt nog in op zijn plak zetten. De man ben je druk dwaande. Een spul. Dus ja, hoe een goed jaar komen de eerste meesten binnen. Dus laatste loodjes. Jaren en Teertske een hoekje. Mama's even zien. Beker met rijen. En dan kist een bekerkeepje, toch jongens? Ja. Een bekerkeepje en dan kist de hele dag vullen met rijen. Ja, hier En wat hebben we hier al die jaren? Vertel eens even. een wetten sproeien. Ja? Die kan in het zwembadje mooi vullen, hè? Die zit daar. Ja? Bellenblaas. Bellenblas. Ja, hoe dat? Ja, een wc-pot met een lolly. Poeder. En Poeder. de sterk is blikooien. Blikooien, ja? En dan is hier iets anders. Ah, Kijk hoe vlechtjes. ja. Diamantjes. Diamantjes. Oh, hier, ja. Ja, hier ja. Och, wat leuk. En heb je daar je snoepies? Krijgt wat. Nou ja, dat is wat. En ik is dus echt diamantjes of flesjes in het hier aan het stoeltje. Ik heb een shit. Wat krijg je van mij? Een bloem?
dat vind ik toch leuk. Oh, zo'n mooi blommetje. Je krijgt zo'n tante. En Ilda. Ik ga wel draaien. Een roze. Die weer mooi. Is die leuk? Oh, wat schattig. Zo. Nou, had toch nog voor jou een 50 in die beurs. Heb je wat moois gevonden? Ja, zeker. Ja. Ik zag jou net zo mooi in de bellenblazer rennen. Ja, prachtig hè, die bellen. Ja, heel simpel, maar die kinderen vinden het prachtig. Ja. Dat even zien, wat gaat er nou hierin? Ja, en je zit er best wel heel in. Nou, maar hier, maar Die is wel lekker een blomkind Nou, die hier. is wel goed. Nee, doe maar goed. Dat is goed zo, meisje. Oh, dat is goed zeg. dat is goed. Dat is goed, lieverd. Meer dan goed. Dankjewel. Wat zei je dan? Wat zei je dan? En? Alsjeblieft. Alsjeblieft. Dan maakt hij eraan even in, nou, dat maak ik me net van. Gaat je vader hem in doen? Dat vind ik wel leuk. Nee, dat, nee. Draaien? Oh, maar dan staat hij achter. Dan kan je niet zo zien. Hier mooi op de zijkant. Daar, ja. Ja. Dan kan je hem mooi zien. Oh, wow, Fami. Super mooi. Oh, schat. Nou jongens, en weet je wel wat ik nou het allermooiste van deze dij vind? Dat is dat deze mooier is. Die is er hier gewoon echt. Hoe hippe paken hij je dan? Spakenheijn, oh nee. Uw Spakenheijn. Dat is wel goud worden, ga net zeggen. Ja, Spakenheijn er direct. Mooi. En paak ze dan een raketje ook wel. Ja. Dat kennen mij dit waar, hè? Het is wel brotsig, een beetje brotsig. Zeg je met mij zo'n tussen terwijl je hebt je misleven. Ja, kom je maar samen. Ja. Lekker, ijskwartier. Wat was toen haar zaken? Oh, lekker, doe hartstikke gelijk. Maar ga zo'n opstapje van die BH. Dat denken we nog een handje aan. Rap met mij. Nou, dat is maar lekker wat bestellen, joh. En we binnen los met de eerste band. Lucky Daltons met Ivo Poelsma, Sierk, Jan Albert en Coco. Het hoogtepunt zit erop, dames en heren. Jullie kunnen nu, als jullie willen, naar huis gaan. Wauw, ben je aan het springen? Neem een liedje, dan kan ik filmen. Doe ik? Ja, daar zie je. Niels, waar komt er nou aan? Waar krijgen we nou? Oh, daar komt... Wow! Dat is vet. Ja, komt u maar. Ho, jongen. Ho. Ho, ja, kom maar. Ah, die voel in het badje. Hey, Fami. Yay. Dit is... Oh, daar wie Niels alweer. Hoe kist u zo snel? Huh? Ja, du kist echt snel. Wow. Oh, die doet zo. Nou, daar wie er alweer. Ja jongens, alles rent als een trein. Super mooi. En ik denk, ik piek er krekt even tussenuit om een beetje een overviewtje te hebben. Want
ja, nergens net om. Maar ik ben wel een beetje grutsk op deze locatie en waar we hier nou even deel zetten hadden. Dus moet ik even met hem delen. Check dit. Is dit net mooi? Ik zal even naar het eilandje rennen. We zien van mij wat begroeiing, maar eens even zien hoe dat lijkt. Maar eens even zien. Wat een meisje, jong. Lijkt een leuke wat. Nou, er zijn ook nog wat meisjes met Ben. Die zullen aan misschien wel naar huis gaan. Maar er komen ook nog wel bij meisjes die de vanmiddag nog net winnen. Dus ik denk dat dat ook wel wat afwisselt. Die puur van de jongensmuziek komt. Dus we hebben geen client. We zijn tevreden als organisatie. En we zijn aan het genieten. Check. Haha, ja, begroeiing. Tje, bosjes. Zullen we net zo vol. Maar ja, ik ben tevreden, jongens. Superleuk. En nou, wat leuk dat ik nog even met Ivo jongen mocht. Ik ga altijd met Ivo in de band zitten, Looking for Cash. En dan dienen we het nummer Jackson van June Carter en Johnny Cash. En dat nummer is ontstaan uit het theaterstuk Walk the Line. Het leven van Johnny Cash vertelde daar. En toen speelde ik June Carter en Ivo speelde Johnny Cash. Dus vanuit daar is toen de band Looking for Cash ontstaan. En hebben we schoft nog een band. Gewoon, toen dat theaterstuk al lang dienen weer, hebben we nog in een band zitten. En ja, weer altijd machtig mooi. Dus wel even leuk om weer een keer met Ivo te showen. Krijg wat. Ik ga het feest erin. Maatje me klaar om de volgende band te presenteren, aan te kondigen. Dus ik kan daar assisteren. Mischief, treien boefjes. The times is both times over forever. And I wonder if you have such memories. Ik ben zo al druk aan het werk. Goed bezig. Dames en heren. Ja, dames en heren. We zouden graag iedereen even hier in de tent willen hebben. Dus mag ik iedereen verzoeken om even in de tent te komen? Iedereen even uit de tent lokken. Ja, ja. Het was warm, het was heet. Maar toch heb ik een aantal mensen echt flink zien dansen. Dus samen met Jacob hebben wij het beste danskoppel uitgezocht. En dit is geworden. Mag ik tromgeroffel? Of waar is de drummer? De best dance couple Rockabilly Fest 2023 is Jacob en Grietje! Jullie mogen even op het podium komen. Jacob en Grietje. Woe! Ja, dames en heren, want wat is het toch tof dat er weer nieuwe Rockabilly's zijn, jonge Rockabilly's, die het stokje een beetje van ons overnemen, hè? Jongens, jullie hebben super mooi gedanst. Teun Spits heeft een heel mooi kunstwerk gemaakt. Deze kunnen jullie binnenkort bij mij thuis ophalen. Want hij heeft geen tijd gehad om het hier te brengen. Maar jullie hebben hem vast gezien online. Super mooi. Dit is voor jullie. Applaus voor deze twee. En dan wil ik nog even het woord geven aan Jacob. Nou, goed. Hey Jacob! Weer halen een stokje verkeer. En ik ben heel wees maar. Tegen erbij, hè? Tegen erbij. En daarom is het moment daar. Ik bedoel het zo. Matrice, wat is nou die handen? Goed door, hè? Allemaal goed, hè? Jongens, heel veel geluk samen. Ik ben zo heel geluk en tot ziens op alle andere Rockabilly feestjes en dansen. En we hebben nog even contact over de kroon. Yes? Oké, dank je!
with 2 red lips and a buckskin heart and a warm red wine. Jongens, we binnen Aase Takkaan onder de laatste band van de Jonne. Uit Frankrijk, Barney and the Rhythm All-Stars. Ik ben heel benieuwd, ik ga ze nog nooit live showen. Wel heel veel leuke en goede verhalen. Ja, dus ik ben heel benieuwd. Ik liet je eraan nog leuk een paar shotjes van Shem, want ja, dat is toch wel mooi. Maar van nu zeg ik adieu, want Shem, het weer geweldig. We gaan een topdag gewoon. En ja, ik zeg aan om het echt doen. Maar bedankt dat je mij Shem woont op dit prachtige festival check. En Aase nog een lietstukje Barney and the Rhythm All-Stars uit Frankrijk. Mijn feest nog even verder. Rockabilly Fest 2023. Groot succes, machtig mooi. Ik zei, hoe is het nog een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toek omheen. En via net het zinnetje downloaden van die tablet telefoon. En een nieuwe chitvlog.